Fractievoorzitter Jouke Douwe de Vries en raadslid Klaas van der Galien hielden al lange kritiek op het beleid van het landelijke CDA. De partij moet een menselijke gezichtssjenlitten vinden ze. Neffens haar zoenen ze dat in Dongerendiel wold waan. Doet wij het hier over de koers richting de verkiezings van 2014? Ja, toen waren ze van nee, wij volgen de landelijke koers. Waarbij wij vinden dat die C heel wat uit het beeld verdwijnt. En waarbij wij zeggen van ja, dat christelijk sociaal is via de zieken. Dus ja, dan zeggen we van ja, hoe maken wij dan verder? En jou een leerling om die partij, maar dat kon je toch zo net sturen? Nee, op een bepaald staat net meer. Het CDA stelt de mens juist wol centraal uit het bestuur en de Vries had een partijverklaring tekenen. Dus in als je de fractie stappen of het lid afworden, dan jou zit waarom. En dat doet hij net. En dat doet hij net. Hij zei, ik stap uit de partij, ik wil niks met de partij te maken en het bestuur. En ik ga onafhankelijk te zitten met dezelfde grondbeginselen wel weer uitdragen. En dat nemen we gewoon kwalijk, want dat vinden we asociaal in plaats van sociaal. Ja, maar goed, dat we hebben een heel soort partijen gehouden en daar hebben we het heel duidelijk ook over gehouden. En dus een mogelijkheid die matse verzonnen hebben. Concrete brekpunten wie in het minderheidsbeleid en de CDA-visie rondom de Sionsberg. En als het dan haast over de rol van de zwartverzekerders, ja, daar hebben we heel wat het in ons kopt. En vervolgens komt in het verkiezingsprogramma gewoon met te staan dat de regierol is voor de zwartverzekerders. Mij hier het mouwroodje, gewoon de druppel die door de ronde van Amerongen. Dat betekent dat een bleker die de kinderen deputeerde van Greensloon, toen heel oors weer toen zien gedragen met een brief goed af te scholen. En al die kritiek op het CDA in Den Haag konden de beide malje net kwijt. In wezen heb ik zijn boerder u graag als Dongerdomein nemen als een sociaal-christelijke actiepartij in het landelijke. Nou, daar ben wij net voor. We zijn gewoon een gewone CDA-afdeling met de uitgangspunt niks van het landelijke en dat vieren we gewoon uit. Het opstappen had geen gevolg voor de coalitie. Het CDA bleef de grootste partij in Dongerendiel.